Lekker luchtje. Met Dior. Zo, mooi duur. Ja, €150. Zo. Ja, broccoli. 90 cent in de supermarkt. Hey, hoi allemaal, wat leuk dat je me zegt. Het is Steve van Puzzelpost nummer 11 en de vraag van deze week is: heb je zo hier op vakantie? Laat het weten onder de video. De winnaar van vorige week weer Anouk. En Anouk is gek van fotograferen, had ik hier een paar mooie foto's maken. Maar dit weer de foto van deze week. En we hadden een heel soort reacties weer op gekregen. Wow, de foto die weer vanzelfs van Jultje Tieleman. Geweldige foto Jultje, echt prachtig mooi gefotografeerd. Mooie bloemen in hier. En de winnaar van deze week is Renske. Renske, gefeliciteerd. Dit boek komt naar Rita. Maar ik mag hem natuurlijk wel zelf brengen, dus onza. Goeiedag. Wat wil je hebben? Doe me maar een pizza calzone. Wil je hem in fjouwer of nog in suiker? Nou, doe maar fjouwer, want zij schiet niet op, denk ik. Nou, ik heb het boek natuurlijk bij me. Oh, hij maakt wel saai. Dit is het boek. Ik ben bij goede nummer 36. En dit is dus het huis van Renske. Dus als ik nou even ombellen, dan kunnen we even zien dat het thuis is. Nou, jongen, hallo. Hoi. Hoe gaat het? Ja, goed. Ben je nou te jaren? Ja. Wat leuk, en waar ben je? Vertel eens even. Ik ben Nienke en dat is Renske. Hey Renske, wat leuk is de morning met de puzzelpost. Ja. Er was natuurlijk dit geweldige boek doen, De Geur van Groen. Hou je een beetje van de geur van groen? Nee, want ik heb hooikoorts. 1, 2. Hey, wat ben je mond aan? Ja, eigenlijk niet. Een beetje hoe erin lessen. Een beetje praten, een beetje een beeldje naar de wc in laten kunnen. Ja, maar ik ben op vakantie. Ja. Ja. Ja, we gaan de laatste week gaan we naar Ameland. Amelon. En hebben daar een huiske of Dat weet ik niet. dat weet je Nog nog net? meer sterker, Nee. Ben. Oh, Ja. Ben, weet je nog dat we naar je aanwandelen? wat hebben de armen hier? Nou ja, net echt vol en gewoon squallen, want ja, dat kon niet. En heb ik dingen mist? Ja, toneel. Ik zit bij een toneelgroep. Wat zou je hem juist dan? Nou, ik zou je het we gaan eerst naar de toneel. Daar. Dat mis dat. Ja. Gewoon op deze dag wil je komen. Ja. Zoals het leuk vindt ook mooi, hè? Ja, tuurlijk. Tuurlijk. Want hoe let maar te wijzen? Jou of jou erin. Jou of jou? Nou, dat is het haast. Ja. Nou, let's go dan. Ja. Hey, hier. Dank u wel. Was het nutjes? Oh, ja, lekker. Hoe is het dan net? Nee, ik voel alleen nog de chocolade eromheen lekker. Laat mij nou, Renske. Dit is Reinoud. Ja, Gauke. Hoi. Hoe is het? Goed. Hoe is Heel het? goed. Gefeliciteerd, hè? Ja. Ja, laat wat wonen voor jou. Ja. Ja, geweldig. En dan kom ik in één keer Ja, daar. dat komt Dat is wat. Ja. En maar eerst toch mij, Gauke? Ja, ik ga mee. Hoi Annie. Hoi. Van net? Ja, Annie en Gauke, hè? Maar, had niks nodig? Nou, ik ga alles bij me. Oké. Ik kom er nog, ik fiets 5 minuten. Ja, wij zijn met de Ja. auto, dus ik ga met die kant op. Nou, tot zo. Ja. Wat bist du naaien, Annie? Heel domme ding. Ja, heel domme dingetjes. Ja. En een breid onderbroek. Nou nee, die hoeft niet meer. Wat hebben we hier al, Renske? Dat is Max, Rita, Varda, Jelle, Hilarius en André. Oké. En die komen alle keer te compagnieën? Ja. En je zit alle keer op toneel? Ja. En wat superleuk dat je met al je binnen. Hoi. Hoi. Als alles vrienden kent? Ja, ja. Wordt dan 21. Ja, alsjeblieft. Als ik liet ze? Ja. Ja, momentje, ja. Het lukt net hele protte liedje, maar ja, alsjeblieft. Bedankt.
Onze school is niet zo groot. Daar heeft mijn moeder haar op uitgekozen. Een kleinschalige scholengemeenschap waar studenten meer zijn dan alleen een nummertje. Tenminste, dat laten ze onze ouders graag geloven. Ik ben nummer 115 van de ruim 250 leerlingen. Dat weet ik, omdat de woeste geregeld gefrustreerd uitroept. Daar heb je 115 en 110 weer. Voest van? Ja, ik vond het leuk. Leuke dag, hè? Ja. En dan zit naar vakantie. Jazeker. Hey, wist toen ik dat ik bij Dijdel kon reageren op de eerstvolgende puzzelpost en daarmee stel dat ik bij Dijdel krijg ze als dat ik bij Renske van de doorstuur. Wat van, hè? Of net Renske? Ja, tuurlijk. Later! Dit is het dan.